Entschuldigung, mijn naam is Veas Fawas en vandaag gaan we meedoen met de World of Warcraft contest. Zoals je ziet ben ik dikker geworden en dat is met een reden, want ik ben verkleed als panda en panda's zijn dik. Nerds. What the fuck, yo? Ja, ik vind je een beetje eng. Wil je je stilo zien? Let op. Wauw! Ik heb een harde kont, oké? Het is wel grappig, mensen in rollators. Ja hoor, daar heb je de hele kooi. Allemaal panda's. Weten jullie wat het gedoe is met die panda's daar? Nee, maar als dit uit gezonder wordt, dan klaag ik jullie aan. Hé, hey, panda's! Wat vinden jullie van mijn kostuum? Maar ik draai even om. Ah, ik vind het goed gedaan. Je gezicht is mooi gesminkt. Ik heb toch een mooi lichaam? Je hebt een heel mooi lichaam. Prachtig. Panda's! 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 Jij weet helemaal niks van panda. Nee, dat weer niet. Ik zit meestal op Natura, zo op tv. Natura? Gewoon op tv zie ik niet. Nee, niet. Toch niet die Natura? Nee. Is dat panda gedoe niet een beetje gay? Best wel, ja. Ik vind het eigenlijk best wel een beetje gay, zeg maar. Ik vind ze wel schattig. Ja. Wat vind je van mij? Ja, ik vind jou ook wel schattig, hoor. Yeah! Van jou een zuigzoen in mijn nek. Nee, joh, waar ga ik? Dus dan mijn man. Die wordt... Wat ben jij, man? Ja. Ben je met haar getrouwd? Ja. Nee, dat is mijn neef. Oh, sorry, verkeerd. Je neefje? Ja. Dit is een soort van incestverhaal of zo. Ja, weet je wel. Heb je al lekkere panda's hier gezien? Zullen we er even heen gaan? Hallo, jij hebt een vriendje. Ja. En die staat nu voor je. Ja. Sorry man. Ik hoorde net van mijn cameraman dat jullie klef aan het doen zijn. Klef? Ja. Hallo. Ik ben heel erg leuk. Hallo. Woe! Wat vind je van mijn kostuum? Alsof je geen broek aan heeft, meneer. Ik heb ook geen broek aan. Ik heb wel een onderbroek aan, dus ik ben geen pedofiel of zo. Oh, oké. Ik ben alleen in mijn onderbroek. Ja, gat. En zoals u weet met mannen, als het koud is, dan komt het niet goed hoor. Dit is jouw pandaatje? Nee. Ja, dat is mijn pandaatje. We wonen bij elkaar, hebben seks, nee. Kinderen, samen. Nee. Oké, hey, ik zeg maar wat hoor. Waarom is uw man niet bij u? Die loopt daar ergens. We gaan hem nu zoeken. Want u staat hier helemaal in kou en u heeft gewoon een man nodig. U heeft gewoon een knuffel nodig. Ik heb geen broek aan. Nice. Oh, mevrouw, wat doet u nu? U zat aan mijn kont. Ik heb broek aan, zeg je. U zat aan mijn kont. Moet je dat niet zeggen dat je geen broek aan? Ja, maar dan moet hij niet aan mijn kont zitten. Ja, jij wilt toch knuffelen? Wat zou je nou doen? Filmpjes van dieren kijken? Ja, maar wel. Ja. Ik zou dat wel hoor. Funny filmpjes. Ik weet niet wat u funny vindt hoor, maar ik vind het helemaal niet grappig eigenlijk. Ja, ik eigenlijk wel. Ik zag je lopen, hoe heet je? Ik heet Jelle. Jelle. Ja. Snelle, Jelle. Zou jij met mij willen World of Warcraften? Nee, liever niet. Nee, echt niet? Die zou het wel willen, want je bent niet met je vrienden, neem ik aan. Nou, ik denk daar. Hoe heet die? Heet Dex. Dexter! Cool. Jij bent Ginger, is helemaal niet erg. Ik hoorde net van Snelle Jelle dat jij met mij wil Kung Fu Panda aan. Oké. Hé, je slaapt, man! Dat vind ik niet leuk, Dexter. Je hoeft niet te slaan, was maar een spelletje. Jouw vriendje speelt niet World of Warcraft, maar jij wel. Ja. Is het niet ontzettend opwindend als je vriendin World of Warcraft speelt? Nee. Ik kom wel betere dingen. Oh ja? Nou, kom maar. Ja, gewoon good old fashioned porno. Porno? Porno is een soort van, weet je wel, mijn heilige tempel, maar niet met mijn vriendin. En jij dus wel. Ja. Het is ook niet zo dat elke opslag dat er porno gekeken wordt, dat ik zeg van, hé schat, zet de kaars hem aan. Uw zoon. Die Marokkaan? Nee, niet die Marokkaan. Oh, gelukkig. Buongiorno. Jij bent een vader van deze twee meisjes. Ja. Jongens. Ja, Dit is ongemakkelijk. Jij bent het zusje van haar. Nee, ik ben een jongen hoor. Ja, jij bent hier met je twee meisjes en jullie gaan... Een jongen en een meisje. Oké, dat was het voor alle panda's vanavond. Ik ga nu met mijn eigen panda spelen. Panda uit.